Bonaire. Een eiland bekend om haar kristalheldere wateren en rijke onderwaterleven staat voor een nieuwe uitdaging. Het beschermen van de kwaliteit van haar grond- en zeewater. Daarom starten we samen met Rijkswaterstaat en het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat een belangrijk project. We gaan de kwaliteit van ons water meten, zowel in de zee als in ons grondwater. Waterkwaliteit is belangrijk. Wanneer we kijken naar Bonaire als eiland, dan hebben we al sinds jaar en dag Bonaire Nationaal Marinepark als een beschermd natuurpark. Wanneer je gaat kijken naar natuurwaarden aanwezig in dat park, dan spreek je over koralen, je spreekt over riffen, je spreekt over vissen, zeegrassen, mangroven, allerlei onderwaterleven. En dat heeft allemaal een samenhang met waterkwaliteit. Is je waterkwaliteit goed? Dan gaat het goed met je onderwaterleven. Is je waterkwaliteit niet zo goed, dan gaat het dus ook minder met je onderwaterleven. In die optiek zijn wij vanuit Stinapa als beheerder van het Bonaire Nationaal Marinepark dan ook echt heel erg blij dat er nu vanuit het openbaar lichaam Bonaire, maar ook vanuit de Rijkswaterstaat, aandacht wordt besteed aan waterkwaliteit. De afgelopen jaren gaat de kwaliteit van het koraal steeds verder achteruit en dat willen we natuurlijk tegengaan. Maar we moeten dan wel zorgen dat de waterkwaliteit goed is. En met dit meetnet kunnen we de waterkwaliteit eindelijk beter in beeld krijgen en waar nodig in de toekomst verdere maatregelen nemen. Nou, dit project is heel belangrijk. Data is kennis. Ik ben heel blij met deze pijlbuizen, want dankzij dit project kunnen we dadelijk concreet inzicht hebben hoe het gaat met onze bodem, hoe het gaat met onze grondwater, hoe het zit met onze bodemgesteldheid. We plaatsen pijlbuizen en nemen watermonsters. Zo checken we hoe schoon ons water echt is. Dit doen we niet zomaar. Gezond water betekent gezond koraal, een florerende vispopulatie en een stimulans voor onze boeren en lokale bedrijven. In het kader van het Natuur- en Milieubeleidsplan brengen wij in kaart welke stressoren er zijn voor het koraalrif. Want we willen eigenlijk het koraalrif zo lang mogelijk, zo gezond mogelijk houden. En daarvoor doen we onder andere deze pijlbuizen plaatsen. Dit is de eerste. We gaan in totaal 30 pijlbuizen plaatsen op het eiland. Zowel hier in het zuiden als in Kralendijk. Als in Rincon en zelfs helemaal in het noorden, in Washington Slagbaai Nationaal Park. En we proberen daarmee in kaart te brengen wat de kwaliteit van het grondwater is en hoe het grondwater stroomt door de bodem heen. En hoe dus uiteindelijk het water wat hier is in zee terechtkomt en wat dat betekent voor het koraal. En dat doen we omdat we dan denken van als we iets tegenkomen wat niet goed voor het koraal is, dan zouden we dat tegen kunnen gaan. En we doen het ook omdat we zoveel mogelijk willen weten van de hydrologie op het eiland. En ook van de ontstaansgeschiedenis van het eiland. Dus we gebruiken die boringen ook voor de Rijksgeologische Dienst. En ook over de bodem zelf, zodat we ook kunnen kijken van hoe goed is de bodem voor bijvoorbeeld voedselproductie. Dat is niet een doel van het onderzoek, maar dat is wel iets wat we er ook mee kunnen doen. Dus het heeft voor Bonaire heel veel voordelen om deze pijlbuizen te plaatsen. En ja, ik ben er echt super blij mee dat we dit project gaan doen. Ja, we zijn een groot meetnet aan het opzetten om de kustwateren rondom Bonaire beter te kunnen meten. Dit is bijvoorbeeld het eerste meetpunt waarmee we het grondwater beter kunnen meten op het gebied tussen de kust en het land. Maar we gaan nog veel meer meten. We gaan ook zeewatermonsters nemen en we gaan een model maken om de oceaanstromingen beter in beeld te krijgen. En we gaan ook vanuit de ruimte met satellieten het water volgen. En dit doen we allemaal samen met het openbaar lichaam Rijkswaterstaat en het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat. Het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat heeft Rijkswaterstaat opdracht gegeven om een waterkwaliteitsmonitoringplan te maken voor de BES-eilanden. Rijkswaterstaat heeft daarvoor het onderzoeksinstituut Deltares gevraagd om een model te maken om de waterkwaliteit in kaart te brengen. Ons onderdeel, de centrale informatievoorziening van Rijkswaterstaat, die gaat samen met Stinapa en het openbare lichaam Bonaire een aantal van meetpunten realiseren
om het model dat Deltares maakt te verifiëren. Zij vinden het een eer dat we mogen samenwerken om straks ook de meetstations te mogen installeren. Nou, wat gaan die meetstations doen? Die gaan van alles meten. Licht, diepte, hoe ver komt het zonlicht in het water? Hoe zit het met de golfslag? Want het heeft allemaal uiteindelijk een invloed op ons bestaan. Vandaag zijn we met SINAPA, het Openbaar Lichaam en onze aannemer aan het bekijken waar de meetsystemen geplaatst kunnen worden. We willen waarschijnlijk een drietal meetsystemen plaatsen langs de westkust van Bonaire. Momenteel kijken we naar een aantal locaties. Die zijn ter hoogte van de cruise terminal, zoals achter ons, ter hoogte van de marina en Kaya Tilburg. We gaan een paar keer per jaar watermonsters nemen en dat voor een langere periode. Dus die pijlbuizen die staan er nu en die blijven voorlopig ook staan. En we gaan ook zorgen dat mensen die pijlbuizen kunnen terugvinden op een kaart. En ook de resultaten van de metingen die we doen, dat mensen die kunnen zien en dat ze die kunnen opzoeken op het internet. We willen het marinepark beschermen, dus heel belangrijk om die kennis te hebben. Niet alleen voor de marinepark en dus toerisme en visserij, maar ook voor onze landbouw. Waar kunnen we het beste planten, waarom moeten we dat daar doen? Hoe lopen de waterstromen? Allemaal kennis die belangrijk is voor het eiland. Dus ik ben heel blij dat we dankzij steun van het ministerie van INW en Rijkswaterstaat dat we dit vandaag mogelijk kunnen maken. Want vergis je niet, natuur gaat uiteindelijk ook samen met ons bestaansrecht. En het hier kunnen zijn en het hier douche kunnen vertoeven op Bonaire. Door goed te controleren hoe schoon ons water is, helpen we ons water en koraal gezond te houden. Zo beschermen we samen ons kostbare water en koraal. Voor onszelf en de generaties na ons. Bonaire, ons kleine paradijs. Laten we er samen voor zorgen.